Goeien, welkom bij het Scootjesjournaal vanuit Jennewoud. Het plak dat de historie uitstrielt van het Scootjesielen. En historie, daar praten we vanzelfs ook nou weer over. We gaan onder oren waarom naar een heel dramatisch moment in de SKS-zielerij. Er was een hele dikke abonnee, ja, een hele dikke bries. En dat is zo wel of net zield worden. En ik heb het idee dus hij hoopte dat het net er al ging. Terwijl wij een skip hier dat het wel hekken, maar dus hij kon minder hebben. De man wie al zie ik, ja, al jaren. Hij hield onthard. Ja, Ipe van der Meulen, hoe dat moment. Maar ik fleurig niet, want we gaan weer te Valkjesielen. Hey jongens, even een tussenstand van de wedstrijd van vanmorgen. Een halve maand 2. En de winnaar weer de Lemmer. En Joet te gast, Twa Klaassen. Klaas van der Meulen, hij is debutant op het scootje van Wortsijn. En Klaas Jansma, nou ja, waar ken hem net. Hij maakte dat scootjesielen bij het grote publiek echt populair. Troch zijn spectaculaire verslagen op de radio bij Omroep Friesland. Goeie, heren. Goeie. Ja, goeiedag. Hoe is het? Ja, best, ja. Ja? Ja. Nou, bij mij eigenlijk net zo best. Ik ben een beetje onthand. Ik vind ik wat nu, en dan zet ik je voor Klaas en denk die moet varen. En nou heeft het alleen maar over, hoe vaart dat dan? En dan vaart dat net. Nee. Dus het is heel onwezenlijk eigenlijk. Ja, maar dan ben ik wel benieuwd hoe het Klaas dat zelf ervaart. Nou, ik krijg even achter, ik even van hoe meer je nou richting het punt komt, hoe meer, ja, je hebben als band zijn ik altijd mooi geweest. Als band zijn, dan ben je natuurlijk meer echt als vakantie, het mooi waar is, het zwemmen, scootjewimpels hebben we al verkocht, lietse boordjes, zielen, whatever, wat er allemaal als band zijn bij is. Maar nou heb je voor het eerst in je leven eigenlijk zijn bouwvak en die... ja, wat gaan we eigenlijk dan? En wat nou? Ja, nou de eerste week gaan we mooi aan het werk. Want we hebben natuurlijk ook wel wat een slechtere periode hand. En de tweede week geven we mijn gezin nog even een lietsweekje fut. En dan gaan we weer gewoon aan het werk. Ja. Want ja, dit is iets wat je groeit ergens naar daar. En het is er even net. Ja. Nou, en dat is het gekke. Nou ja, ik groeten dat het doet het alles waar dat Klaas van der Meulen eigenlijk dacht van... misschien is het wel even lekker, dat we nog even wat trainen kunnen. Het is heel simpel. Ja, je hebt in je ploeg iedereen beter voor. Die zit beter in elkaar, omdat die binnen langer bij elkaar. Ik ben op een nieuwe locatie kom, ben een aantal nieuwe bemanningsleden kom. Dus je hebt een basis die je eerst helemaal moet. En ik kan een gerust zeggen, die basisbuis die heb ik wat langer nodig als een ploeg. Die dat dichterbij een ploeg als Grauw bijvoorbeeld, die heeft even een betere basis. Dat doe ik heel goed. Ze hebben een redelijk vaste ploeg. Ja. Dus die hoeven minder vaak te zien om die eerste basis te helpen. Ja. Dus in die zin ben ik er in die zin, kunnen wij wat langer trainen nou. Ja, en met werk, ja, je hebt nog een bedrijf en daar gaat het om. Je zal heel veel zingen moeten. In die zin gaat dat in de bouwvak ik terug. Dus al die dingen bij elkaar, ja, dan moet je wel heel hard schakeling in. Ja, ja. Dus... kwam wel een beetje goed. In die zin komt het goed uit. Tuurlijk is het jammer, maar ja, dan hier dat jij want je pakt net de caravan en achter de auto en je rijdt voort. Nee. Nou, er moet zoveel dingen gebeuren. Nou ja, net alleen bij u, maar ik met de organisatie en alles. Dus het was natuurlijk wel een prachtig mooi idee. Maar ja, een idee hoeft net altijd dat het lukt. Maar het begint nou toch wel te kriebelen. Tuurlijk. Ja. Wij hebben nog een scootje op tugen. Dus ja, dan ben je bezig. Dan gaan we met het team bezig. Dat is hartstikke leuk. Het werd broezen, steeds ja, maar. En dan het scootje op tugen. Dan ben je altijd met de liedste denk je hebt soms een jelly en net met die jongens bezig geweest. Maar dan je moet ik naar mijn contact groeien weer even. En vrienden is dit, verhoor is dat. Ja. Dat is gewoon prachtig mooi. Dus, maar je die alle weken trainen. Dat doe je hem nou ook net vanzelf. Nee. Ik nou voor het eerst pas dat wat kan. Wij kennen nou voor het eerste fut, ja. Ja. En dan weet alle weken wie die man erop uitnoemen. De hele ploeg op eigen maar. Ja. Maar hoe is dat voor jij? Want nou, die simmer is ik. Ja, nou ja, we hebben natuurlijk poer best, want het werd op mijn leeftijd werd er altijd wat geld inbracht. Maar zo om je heen, wat een jaarmoeder net is en wat een verschrikkelijke klappen meesten net krijgen. Dus dat relativeerst? Nou ja, maar ik vind wel, ik begrut het me enorm.
hele hardwerkende mensen die in alles kwijt binnen. Ja. En als nu zei nou door je vertient het makkelijk waarom, maar dat is ik niet zo. Maar ik heb het even over Klaas Jansma. Ja. Hoe zit die simmer er nou uit? En Oh, is er in- ik heb verschrikkelijke druk, want ik ben met een boek aan de gang en met Ja. Dout ben ik altijd aan het Dus keuren. dat scootjesielen, nou ja, het is spietig, maar voor die Nee, valt ik het had- geen ik gat. had- Wat hier stoort die in eigenlijk? Nou, ik heb een opdracht voor een boek, dat me kleren, eigenlijk 2 boeken. Maar wat hier is de oors met het scootjesielen die? Oh, ik ben de concurrent, hè. Ja. Dus maar ik weet niet dat ik dit hier, want ik hier misschien wat om je heen is, jongen. En ik zit nu in de microbiologie. Want Oh, ik wil een dat nieuwe is- studie. Ik begin even met helemaal wat nieuws. Ik heb de boek aan het Scootjemuseum daar gebracht. Het werd allemaal verbouwd. Dat er een mooie Dan maak je maar bibliotheek wel was. even lekker reclame voor diezelf. Maar oors hier geen Radio Klaas West? Nee, nou misschien wel. Ja. Dat eigenlijk weet ik, want het is in maart ophouden. Ja, ja. Dus toen start het helemaal in, maar toen weer voor mij eigenlijk het begin. Ik denk, Ja. ik begin helemaal wat anders. Ja, nou is het dit hier voor het eerst dat het allast is in die 74 hier. Het wel eens Kiele West, Jedder? Ik zou het helemaal niet weten. Er is Dat ook wel een wist die wedstrijd historicus. uitvallen. Ja, nee. Het is nooit. Het Nee? weer in 53. Maar toen weet ik het natuurlijk nog net. Nee. Want toen wist ik helemaal net dat er zielen weer. Maar later in 53 zou het ophouden. Ja, dat En- wie de en, crisis en- even, en maar het doe- het doe- nooit eigenlijk zo West. Nee, maar 53, toen weer het al oudlast eigenlijk. Want toen zei de SKS, dit wordt niks, want dan weer met draaien. Ja, en En toen toen is weer het Sietse uiteindelijk Brouwer, die weer oplamen. Ja, hebben wij alle jaar al in onze historische item Hanklaas? Ja, maar bij dit item met Klaasje van me hoor, zit er nou een tritsje bij wat actueel is. Namelijk dat Sietse Brouwer zijn vrouw Stoor in hetzelfde weekend dat Klaas van der Meulen Stoor. Werd er ook had bepaalde mensen die het oors absoluut op die begrafeniswest heen, er nou net winnen, want ze moesten naar Geesket. Ja. Waaronder de voorzitter van de SKS, Alex Brinksma. Dat brengt mij bij de reportage die we maken hebben. En die giet oer dat heel dramatische moment in de familie van Klaas van der Meulen. En dat wie in 1973. Nou, ik ben Tegen van der Meulen. Ik ben geboren in 47 in Makkum. Ik ben Iepie van der Molen en ik ben in 52 geboren hier in het prachtige Staven. Bal met scootie, dat is, ik ben op mijn scootie geboren. En nou, verder heb ik mijn hele leven altijd mooi geweest met scooties. Ik ben hier opgegroeid in de Staven en er was het weten wat ons huid dient het. Dus huid dat we een hele erge indruk kregen we van ons huid zijn actieve mannen dat we hier. Maar hebben we een lietse drak te maken wie ons huid. En als wij even gaan naar dat allereerste kampioenschap van de SKS, wat kun je daar nog over vertellen? Niks, alleen nog van overlevering. Want ik ben van 52 en ons huid die het kampioenschap in Langwar is in die wedstrijd verteld. Dus ik heb alleen nog van overlevering dat kriegen daar in Langwar. En dat weer een beslissingswedstrijd. Een beslissingswedstrijd en wat ik van overlevering, dat moet historisch beter weten dan ik, maar mij zo aan de tafel vertelde dat een wedstrijd tussen Ulbezwagen en ons huid weer. Een wedstrijd van 2 scootjes. En dat het dus huid wond. Er weer een hele dikke bries. En dat is zo wol of net zield worden. En ik heb het idee dus huid hoopte dat het net rol ging. Terwijl wij een skip hier dat het wel hek hoe, maar dus huid kon minder hebben. De man wiel zie ik, ja, al jaren. Hij hield onthard. En toen vregen we, hoe luidt er op de roer? Hij zei, prachtig op de roer, ik ken er alles mooi. En 2 dagen later, hij gliet zo voort, een keer buiten boord. En voort weer. En in één keer schrik, het scootjevlicht was heel vreemd heen en weer. Want wij begonnen al te razen direct. Nou, dat is, want het ging kreeg hartstikke goed. En daar shook alle paniek. En is huid is voort. En toen shook de egelboord springen. Ja, toen wist ik wel wat er te rijden is. Dat ik hem een klein uitloop, ik ben buiten boord sprongen. En ik ben hem achter me aangeswommen. Maar ja, ik kon nooit bij die man komen, want dat scootje in gang. Dan is een heel lang voort en dan lag er een boord. Een zielboord. Nou, ik ben net zo vlug. Nou, nog net, maar toen ik net. Maar op dat moment ging er wel, want ik dacht, zag een haan op een preekstoel van die boord. En ik zie dat ik een boord. En dat anker omheen en ik zat hier nu maar varen.
Ik weet nog dat het wit is. En toen ben ik best hard en nou ja, toen heb ik iedere keer bij hem geweest. En toen het reddingboot komt en de rest is mijn boot halen. De reddingboot kwam er aan, het weer alle keer al richting ons huid. Dus ik hier echt wel trots. Dit zit echt net goed. Het is, wij zijn die kant en toen hingen ze huidel binnenboord en volgens uw steek het is. En toen ben wij van de vak naar de haven. Ik zag je nog binnenkomen. Dat is een treurige situatie. Ja, dat is totale paniek. Nou, dat is een moment dat viert hier neer. Nee, nooit. Nooit. En een man die natuurlijk zo leefde hier voor de zielerij. Het klinkt misschien heel nuver, maar hier had ze wezen, maar. Ach, als het een vrije is, je redt luisterhand. Voor u doe je dat helemaal. Voor de huid, het de mooiste deelhand die er is. Het griet je nog altijd om. Ja, nog steeds. Iedere keer weer. Ja, het ben van die verhalen, of in elk geval een heel uniek verhaal. Klaas, mij rekt het als ik een teken zag. Dat moet hij heel doorrijden. Of heeft het al zo vaak dat het minder is? Nee, die met een hele mooie reportage van maken. Dus dan krijgt het nog meer het leesje. Het verhaal hebben we natuurlijk heel vaak. Dus ja, je hebt van het verhaal. Maar zij is hem prachtig mooi maken. En hoe vaak wordt het verhaal nog verteld in de familie? Of? Weet ik eigenlijk net, nee. Het komt zo nou en dan eens een keer voorbij, maar net dat nou... vaak is het wel dat hij dan zo te zien, jij dat je me is, maar dat het bij ik. Dus of dat dan je zo'n werd, dat zou er dan wel eens. Ja, zo nou weet ik veel, zo 100 jaar weg of zo weet ik veel. Ja. Maar dat zou er dan wel eens. Ja, dat klopt. Ja, Klaas, waar wie ook? Ja, het was bij mij heel bizar, want het was mijn eerste hier van het Fries Dagblad. En ik ging een contract dat ik alle dagen een pagina meisjes zoek over dat Schotse ziel. Want dat gingen ze voor inrammen. En ik wie in hele huizen. Want ik had het programma van het vorige jaar, dat komt me wel vaker hoor. En toen weet nog zo naar ruilen ze dat. En dan weet wat zijn hele huizen staven met ze krijgen. Daar zit net een vaste volgorde in. En toen weet ik dus in hele huizen, maar ik ging in staven wijzen. Maar dan weet ik nog zo, dat die breken staan al grauw. Daar rekken je net op. Dus ik weet direct naar te laat. En het is, ja, kijk waar ik zei, dan steek ik naar een knappe bries. Ik dacht dat je mij dat zei. Dus het waaide ik naar Tjen, uit het zuidwesten. En ik moest van Lauwert naar het zuidwesten. Dus en ik sta dus in hele huizen. En ik moet niet staven. Ik kom in staven. En ik ben dus al 14 te laat. Ik ga naar een schat. Maar omdat ik 14 te laat wie ik krijg op tijd om bij die haven te komen te zien dat het hele zielige spul binnen kan. Ja. En ik hoorde helemaal net een pagina te schrijven. Hier wordt terug, van hier is wat slim nou, eerst net, maar ben de kwaadste keer wel, want dat roost zo aan dik. Ja. En de wedstrijd wie eigenlijk ouder, maar wie net ouder, want in een wie alle accenten, concentratie daarop. Ja. En die jongens weten duidelijk, ik hoorde helemaal net een pagina meer te versieren of te organiseren. Over die wedstrijd. Nee, dan moest dus Klaas van der Meulen het ging over Klaas van der Meulen. Ja, en ja. ik wist er helemaal niks van. En dan heel razendsnel je dat. Maar zo, ik heb later nog de crematie van Alex Brinksma verzorgen. En dan heb ik nog wel een paar keer met Alex Brinksma praat. En dan praat je het tragische punt dat hij de begrafenis leiden moest van Geeske, dat hij beloofde aan Sietse Brouwer. Dan wie hij dus net bij Klaas van der Meulen. Nee, dus ik kwam net, maar bizar. Het was heel bizar. Ja. En dat is dan krijgt zijn man, omdat je die het minste kent, dat je de meeste verhalen van opzoekt. Ja. Is het de enige keer dat Ian echt stoorn is in de SKS? Ja, we hebben wel vreselijk ongelukken gehad. En we hebben rampzalige toestanden aan. Ik kijk altijd raast vanzelf, dit gaat helemaal mis. Oei, bam, dit kind net. Maar nee. het bloed stiet op het water, stiet nog een keer een reportage over wat zijn. Nou, dat wie helemaal net zo. Dit wie echt oors. En het stomme is, in mijn onthoud, zie ik hem nog
meen ik een dag van tevoren dat er zoiets op me helpt Ja. om een zeil in de taan te zetten. Ik moet toch even verder oer was zeist van het bloed op het wetter en ongelukken enzovoort. Dat is debutant. Er gebeurt nog wel eens wat bij het scootje zielen. Heeft nooit eens dat stinkt van, het is toch eigenlijk best wel een linker sport, zo nou en dan. Ja. Dat wij met de SKS bezig zijn, net echt, nee. We hebben wel eens een paar keer dat we hem alleen maar hooi dan eens een keer. Dan hebben wij wel gezegd van, nou jongens, later. Wij gaan er hier tussenuit, want dit slaat helemaal Maar het is nergens ook op. het scherpst van de snede. Ja, maar ik bedoel, ik zag bij Ja. de SKS dingen gebeuren. Ja, natuurlijk, ik heb wel een ervaring, maar je weet, je bent natuurlijk opgegroeid met wetten bijvoorbeeld. Ik neem een fictief een scootje komt en die zet hem even een vrouwengang bij de roef omheen. Je weet, hij daar steen in, dan zit dat schip onder je waai. Ten eerste, je moet de gangbord waai, bij de zweten waai, opstekken komt erom, dus daar ben ik automatist. En het moeilijkste is de naaie meesken, die net met wetter opgegroeid binnen, om die dat bij te brengen. Ja, Wat ja. voor jou een automatisme willen introduceren, is dat net zo. Dus in die zin, en ja, uiteindelijk hebben we wel, ja, dat er Maar eigenlijk... hoeveel risico neem je? Ja, nou, je neemt een soort risico, dat is zo. Ja, dat is ik. En vooral in de hits van de strijd en hoe fanatieker je wordt. En ja, dan gebeurt dat. Simpel Ja. zo. Maar je zet ik in een hele grote botsauto. Ja. Dus die net verzinnen. Dus als het een beetje op past en er bent er op een tijd bij, dan krijgen ze op een kermis, dan batsen ze aan alle kanten. Ja, zie je, dat is zo. Maar je zet in een hele grote botsauto, je kan er wel een beetje te buurt blijven. Ja, ja. Ja. Maar als debutant is dat dan spannend om je in dat field te bejaan? Net alleen nog qua gevaar, hè? Maar van ja, ik moet risico's nemen, want ik won natuurlijk. Ja, maar ja, dat laat ik zeggen, nog ben je skipper. Maar als zie ik achterop bij en dan neem ik mijn beslissing. Ja, dan ga je achterlangs of dan ga je voorlangs. Dus dat is, je doet net alle beslissingen alleen. Uiteindelijk hebben we wel de laatste set. Maar je hebt wel maar de man voorop, wat doen we? Je hebt maar gebaren, je hebt je naast iemand zitten, dit doen we, dat doen we. Want hey, de slag komt of Je dat doet net beter uit. alleenig. Dus nee, kan het. nee. Was makkelijker. Een scootje of een valkje? Nou, dit er al uit om wie bij die in de valk zit. En dat is in dit geval de vrouw. Hey jongens, even een tussenstand van de wedstrijd van vanmorgen. Een halve maand 2. En de winnaar weer de Lemmer. Goed, ja, goede start en zijn we krijgt wat beter. Dus ja, zij het doen. En wie dat zijn Winjum kijkt wat beter? Nee, volgens mij maken ze een lietsfoutje en daar kunnen wij mooi van profiteren. Dus dat doen best. En het is een heel apart wereldje met vrouwtje. Niet te veel schellen, want als je te veel tegen mijn scheld zit, dan staat het Niet mijn hobby. Dus de winnaar in de tweede race weer Grauw. Hey. Ja, hij gaat mooi. Hopelijk nog iets omhoog, maar Ja, dus is nog wel een beetje naar omheen te zien. nou ja, het zou wel mooi wezen, ja. Wie het leuk om te doen eigenlijk, dat Ja, valkje zielen? Heel leuk. En hoe ging het? Onderling? Ja, onderling. Natuurlijk zit eerst ik kan een tijdje net in valk, dus je bent eerst even, oh, is dit, is dat. Je bent even nou ja, je eigen maatje even. Nou, is het al even de Sjen, is een valkje maar roer in de midden, of zet er roer erachter. Dus, nou, en Sabeo zei dat ik goed ging even lotjes zoeken, welke nemen, nou, zouttekenen, is medisch weer. Nou, dan ga je met je twaan bezig. Nou ja, mijn vrouw dat is van nature geen zielersvrouw. En dus dan ga je, maar dan zei je wat termen en ja, wat is dat? Nou ja, en zeg je wat aan de gang. Maar uiteindelijk moet je soms ook weer rustig bloeien. Maar wel leuk, we hebben een hele leuke dag. Want het is heel mooi georganiseerd en ik word weer verleerd. Nee, leuk. Ik maar dat zijn de skip en zijn de orenskippers. Ja. Het is ook leuk op een andere manier even met elkaar om te gaan. Dat, Is dat zielen? Ja, ik ben hier vlak bij je wat. Dus je zielst een soort. Ja. Maar ik zal net zeggen dat ik een hele goede zieler ben. En als ik soms mannen zag, dan denk ik wel, dat vergeten we wel eens. Maar het is mij van het allerbeste in de hele wereld, was die just aan zielen met die scootjes. Ja. Daar zitten alle goede zielers op, die weten wat ze moeten. Het is een team. Het is goed dat we elkaar inspelen. Het wil ik nog wat sponsoren. Maar het is echt super. Ik zie de Merkers Cup ik, ATS. En dan zie je ook de scootjes en dan denk ik, als Douwe kampioen wordt, ja, dat is, ik zie een andere collega van die zijn, dat is echt de absolute top. Magistraal. Magistraal. Ja, Dat is hoe de hele wereld show het net beter. Nee.
Even naar die, Klaas, want het is die debuut hier. Maar de zielst net. Nee. Telt dit hier nou mooi? Ja, die jongens zitten al te zwetsen. Ja, klaar. Dan gaat er wel hier van, ja jong, dus dan hadden we zo'n periode terug en best wel ook klaar. Nee, maar met een beetje humor erin hebben. Ja, het is wat het is. Ja, maar het kampioenschap telt dit hier? Je hebt dat jubileumkampioenschap. Oh ja, dat hebben we. Ja, dat is exact. We doen net krijgen met Cambuur, dat we niks hebben. We krijgen wel wat. Ja, krijgen we wat, ja. Zo is het. Want voor de duidelijkheid, hoe lang meestal nou, dat is... zo'n hier? Ze bescheiden weer die tredje hier heel erg. Ja, en dat is een afspraak van de Meulens. Ja. Die ziet een tredje hier, de Trijbroden. De jongste, en die ziet er rekken hier, hallo, dat die dan een tredje hier, of dan op een gegeven moment dan, nou maar even waarom. Ja. Zo is het toen met zit er eigenlijk uitprutsen. Ja. En nou zit je hem op zo'n? Ja, rond de zon hier. Maar dat hebben we net direct zo'n van hut, bam, dit, nee, dat is... Nee, maar hoe gaat dat dan in zo'n familie? Ja, want hoe heet het erover? Ja, waar heb ik in je voordeel? Scootjes van jezelf, we hebben net aan welke commissies en verantwoordelijkheden. Nee. Dus we gingen gewoon een bakje koffie en dat wie toen... Maar onderling kan er toch nog wel enige concurrentie wezen, toch? Nou, we hebben gewoon als je zo'n, we hebben hem bedoel. En die ene die functie, die andere die functie. En zo hebben we gewoon even ontwengen. Nou, wat gewoon links-rechts. En nee, die hebben we totaal geen moeite. Maar je moet nog wel een vergadering op plak vinden. Of dit hier nou mooi telt of dat? Oh, nee, maar dat zien we, dat komt goed. Dat, nee. Het is wel uniek, hè, deze... Ja, en ik vind zo'n niks zo mooi, want het is Sabbats hier, hè. Ja. Dan jij eigenlijk braak te lezen, nou, daar begint er maar. Sure. Dus ja. Dan Christine zo'n hier nog. Ja, dus dat vind ik vind het eigenlijk wel heel mooi. En dat is dat in geen enkele orenfamilie zo, nou, toch? Nee, nou ja, een hele beetje bij de meters natuurlijk, bij Eldert. Ik woon Leeds beetje zo. Hoewel nou die jongens die kiezen dan toch weer voor een eigen lijn. En dan, ja, die zit wat dichter bij die FK's als Jemme. De Van der Meuns. Dus dan is dat daar, ik werd toch weer een beetje joos. En ik vreeg me jou, stel je voor, de dost het in het begin hartstikke best. Zeg maar, tweede, derde. Ik zou die voort geen kampioen worden, maar stel je voor, hartstikke best. Ja. En dan laatste hier, dan was het 14e. Nou, zo ik me denken kennen. Potverdorie. Ik wil nog een keer. Ik wil nog een keer. Ik wil nog een keer helemaal goed. Is daar dan hoe te praten? Dat zie je wel, weet ik net. Nee. Dat is maar krijg ik wat oren op dat moment wollen. Nou, ja. Dus ja. Nou, voorlopig moet de eerste echte wedstrijd nog komen. Ja, zo is het. En dan knallen. Zo is het. Ja. Nou, knallen dienen we nou ik al even. Tegen tank, want het is alweer voorbij. En morgen hebben we weer een scootjesjournaal vanzelfs. Maar liekers, alle uitsturingen eindigen we met een orde. En nou in het plat Snekers. Henk van der Veer. Zomer zonder scootjes, jongen. Nog zie ik ze staan in een goed oud Zuider aan de Ringbokkenmakade. Daar, op het podium van het gereformeerde godshuis, gaf Janne Wietske de Vries een vrolijk elleboogje aan de voorzitter van het symposium Internationale Vrouwendag. En iedereen deed nog fleurig over corona. Ik wist verdomd niet eens hoe ik het woord precies schrijven moest. Nog een week later schreef ik het eerste treurvers over een uitsterven stad, dat hongerige patatduwen bij de snackbar Chinees hun snaveltjes stom pikten. Achter de ruten zagen bruine teddyberen met mankelieke oogjes mij als een eenzame vreemdeling verwonderd aan. Het was maart 2020. Ik had geen flauw benul wat ons allemaal nog te wachten stond. Geen één trouwens. Ondertussen interview ik ongedurige skippers en ander scootjevolk over de kazen op een kampioenschap in juli-augustus van het SKS Jubileer. Correct zolang er eentje tegen me zei dat ik onnozel werk doe en dat ik die hele zielerij beter uit mijn stadse kop zetten kon. Want dan loopt zelf toch niet dat het dit jaar 1,5 meter zield wordt. Zonder verder een woord te zeggen loop ik naar het Kleinsaan. Staan in het Fries Scheepvaartmuseum, oog in oog met Sietse Hopma, Dickie van der Werf en Jan van der Akker op het dek van de Snekerpan. Prachtfoto van één grote familie, 75 jaar SKS Scootjezielen. Wat zouden deze man van een zomer zonder scootjezielen vonden hebben?